Hallo, welkom. Mijn naam is Tjerk Feinsma van Permanent Beta Labs. En we hebben weer een mooie sessie gehad op de Permanent Beta Lab. Dag. Nou, goede naam. Wij hebben naast ons staan Philadelphia, een enorm mooie organisatie die heel veel mensen onder hen hebben die verstandelijk gehandicapten helpen. En ze hebben ons gevraagd van, hey, wij hebben vraagstukken, kunnen jullie ons dat helpen oplossen? En het vraagstuk is, even spieken, hoe kun je de digitale techniek inzetten om de zelfredzaamheid van verstandelijk gehandicapten te verhogen? Nou, we zaten hier met een kleine 25 tot 30 man ongeveer samen en had even vragen aan de inbrengers van de sessie, wat zij ervan vonden. Diederik, welkom. Nou, top, was een super interessante dag. Ongelooflijk veel ideeën teruggekregen. En ik denk voor mij het meest interessante idee wat opkwam was eigenlijk de match tussen de verstandelijk gehandicapten en misschien de fysiek gehandicapten, om die bij elkaar te brengen en daar eigenlijk een zelfredzaam team van te maken. En dat we dat gaan doen door matching via technologie, misschien app, maar dat we daar nog over na gaan denken. Erg leuke oplossing, naast heel veel wat er allemaal. Ja. Dus de gehandicapte is plotseling geen gehandicapte meer, maar een collega geworden. En Annelies, jij bent natuurlijk actief in het veld ook. Kun je vertellen, wat vond je van vandaag en is er een oplossing erbij waarvan je dacht van, hey, dat is extra interessant? Ja, ik vond het ook een schitterende dag. Het zet jezelf ook weer eventjes aan het denken van welke vraag heb ik gesteld en hoe kijk ik er tegenaan. Want je krijgt toch ook een vermenging, een match tussen de technische goede mensen en de mensen van de werkvloer. En als je dan naar die ideeën kijkt, is wat er bij mij ook wel een beetje uitsprong of wat me aan het denken zette, is ook het matchen van medewerkers, de zorgmedewerkers ten opzichte van de technische collega's. Is van gaan samen met de cliënten op zoek naar oplossingen die hun helpen. Uitstekend, dus we zien ook maar weer ideeën die in een totaal ander vlak zaten dan we dachten dat ze zouden zitten, maar een enorme nieuwe verbindingen tussen groepen mensen gaan we leggen door deze sessie. Lieve mensen, bedankt voor jullie aandacht. Wij gaan door naar de volgende sessie. En hopen jullie binnenkort te zien bij de Permanent Beta Dag of het festival. En als je dit verhaal wil blijven volgen, dan zullen we er af en toe misschien, als jullie interessante informatie hebben, wat op de Permanent Beta site ervan zetten, zodat je weet hoe het gaat. Dankjewel en tot de volgende sessie. Hoi.